belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft over een incident dat onlangs plaatsvond bij een feest in het WTC. Daar kwam een parlementariër op af die niet de juiste QR-code kon overhandigen. De Curaçaose parlementariër had enkel een QR-code uit de Dominicaanse Republiek bij zich en dat is niet geldig op Curaçao. Daarop heeft de parlementariër stennis gemaakt en gezegd dat hij binnengelaten moest worden omdat hij parlementariër is. Uiteindelijk is dat gebeurd, maar de krant benadrukt dat het opvallend is dat een volksvertegenwoordiger geen QR-code van Curaçao heeft. Parlementariër voor de MFK Eduard Braam heeft op Facebook kritiek geuit over de reis van 8 parlementariërs naar Nederland. De 8 Curaçaose volksvertegenwoordigers zijn aanwezig bij een congres over 10 jaar ontmanteling van de Nederlandse Antillen. Volgens Braam van de MFK zal er niks uit het bezoek komen en is het dus ook niet nodig dat de mensen daar naartoe zijn gegaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunico. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visitar cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Er doen veel geruchten de ronde over een mogelijk vertrek van minister van Volksgezondheid Dorothy Peters-Janga. In een gesprek met minister-president Gilmar Pik-Pissas zou zijn aangegeven dat zij ontslag moest nemen. Het kon echter niet bevestigd worden, zo schrijft de krant. Wel is duidelijk dat er een grote druk op de minister is die in korte tijd al 2 keer een motie van wantrouwen overleefde. Het toezicht op de financiële sector van Curaçao moet beter. Dat stellen Servaas Houben en Ronald Ketelapper in de decembereditie van The Actuary. De 2 financieel experts vinden dat de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten hier een leidende rol in moet spelen. Zo zou de financiële sector zich strenger aan de regels moeten houden. De 2 verwijzen naar 2 incidenten in de afgelopen 10 jaar, het faillissement van de Girobank en de situatie rond Enya, en vinden dat dergelijke situaties in de toekomst moeten worden voorkomen. De Stichting Overheids- en Accountantsbureau SOHAP doet onderzoek naar de ontvanger. Er is sprake van een verdachte situatie. Een medewerker van de Belastingdienst zou bij verschillende bedrijven die een grote belastingachterstand hebben, zelf hebben geregeld dat die achterstand niet meer hoeft te worden betaald. Minister van Financiën Javier Silvania heeft SOHAP gevraagd de zaak te onderzoeken. De Consumentenbond heeft onlangs onderzoek gedaan naar prijsverschillen van bouwmaterialen op Curaçao. Er is onderzoek gedaan naar 145 verschillende producten en daaruit komt naar voren dat er soms sprake is van enorme prijsverschillen.
Een van de meest opvallende voorbeelden gaat over een koperen buis van 22 mm. Die kost bij Gomez Enterprises nog geen 70 gulden en bij Deitam kost het bijna 210 gulden. Er is sprake van een prijsverschil van zo'n 140 gulden. De vakbonden op Aruba hebben gisteren een staking afgekondigd. Verschillende medewerkers van de publieke sector en van de semi-publieke sector hebben voor een deel het werk neergelegd. Ze protesteren daarmee tegen de beslissing van de overheid om 12,6% te korten op de salarissen van de medewerkers. Volgens de vakbonden moet de overheid die beslissing terugdraaien en kan er nog verder gestaakt worden als de overheid niet naar de vakbonden luistert. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.